Volgens mij is alleen de regenpijp gesmolten en voor de rest staat alles er nog, gelukkig. Ja, ja, vreselijk. Ja. Ja, tragisch. Goed. De spanning in het Midden-Oosten die loopt in rap tempo op naar de liquidatie van de Iraanse generaal Soleimani. Vandaag kwam zijn lichaam aan in Iran en dat riep veel emoties op. Huilend gingen geestelijk leider Khamenei en president Rouhani voor in het gebed. Demonstranten riepen om wraak voor de dood van de generaal. What they've done, they think they've killed Soleimani, which they've not killed. These all people are Soleimani. Kia Soleimani, Soleimani, daste bala, Qasem Soleimani. We're all Soleimani. تنها کاری که یعنی کوچکترین کاری که میشه در مقابل اینا کرد اینه که آمریکا رو به طور کامل از خاورمیانه محوش بکنیم. Ja, aan tafel, we zagen u net al eventjes, minister van Defensie Ank Bijleveld. Mevrouw Bijleveld, hoe alert is een minister van Defensie in deze tijden? Nou, heel alert, want wij doen natuurlijk mee aan de anti-ISIS-coalitie in Irak. Het is relatief dichtbij, zou je kunnen zeggen. Ja. En wij hebben daar mensen, dus de minister van Defensie is verantwoordelijk voor de veiligheid van de eigen mensen die daar ook zijn. Dus je let echt voortdurend op met de commandant van de strijdkrachten. Dus daar hou je ook contact mee, je kijkt wat er gebeurt. Dus je kijkt eigenlijk voortdurend. Maar u zit hele dagen op uw telefoon nu? Ja, eigenlijk wel. Ja, ja. Nu even niet. Maar voor de rest is het. Is het zo dat je eigenlijk de hele dag wel kijkt. Wat gebeurt er? Hoe is de situatie? Ja. Ik heb contact met collega's uit andere landen. Dus je probeert wel voortdurend ook te kijken van hoe reageert de een en de ander. Ja. Bent u vooraf geïnformeerd hierover? Nee, wij zijn niet geïnformeerd over wat er is gebeurd. Net zoals de Irakezen die dat zelf ook hebben gezegd. Hè. Terwijl we op uitnodiging van Irak natuurlijk uiteindelijk meedoen aan de anti-ISIS-coalitie. Mm-hmm. Maar we zijn niet geïnformeerd. Nee, ik hoorde Boris Johnson, die is daar woest over. Hè? Ja, we hebben al eerder natuurlijk. Ten tijde van wat er in Syrië is gebeurd, de inval van Turkije in Syrië. Aanleiding van een afspraak met de Amerikanen hebben we gezegd, ja, wij vinden eigenlijk dat die informatievoorziening anders moet. Hè, dat we daar met elkaar over moeten praten. Dat geldt eigenlijk nu ook. Vandaag is de Noord-Atlantische Raad ook bij elkaar geweest. Ja. Hebben we die informatievoorziening ook aan de orde gesteld. Ja, maar toch nog even een stapje daarvoor. Ja. De informatievoorziening. Ik bedoel, Trump die besluit dit, die deelt het niet mee aan zijn congres. Die zegt er helemaal niks over. Dat is natuurlijk wel. Als het goed is, een betrouwbare NAVO-partner. En dan gebeurt er dit. Ja, dus ze hebben een beroep gedaan op de zelfverdediging. Hè, dat zoals ze het hebben gezien. En je moet natuurlijk ook zien dat als je kijkt naar wat Iran daar heeft gedaan, en Soleimani ook, dan is dat echt verschrikkelijk. Ze hebben natuurlijk aanvallen gepleegd op de ambassade, op de anti-ISIS-coalitie. En is dit dan proportioneel? Dus in die zin is er begrip, van onze kant voor. Dat geldt ook voor de hele Europese Unie die dat heeft gezegd. Mm-hmm. Juist vanwege dat wat er is gebeurd. Maar tegelijkertijd moet je ook zeggen dat er daardoor ook een hele fragiele situatie is ontstaan. En dat er sprake is van escalatie. Ja, dat is waar we juist op moeten letten. Mevrouw Bijleveld, dat is gevaarlijk voor onze mensen. Het is daar gevaarlijk. Wij hebben daar mensen zitten. Een boel mensen. Het zijn wel militairen, die zijn normaal gewend. Nou ja, militairen. Een van de Nederlanders die er ook nog zit is de speciaal gezant van de VN. Ja. Dat is ene mevrouw Janine Hennis. Zeker. U wel bekend? Zeker, ik heb ook contact met haar gehad. Contact met haar gehad? Zeker, ja. En hoe is het met haar? Nou, in principe, het is natuurlijk een hele ingewikkelde situatie waar ze in zit. In principe goed, zij. En daar hebben we het ook over gehad. Kijk, we zitten natuurlijk. Nou, u zegt in principe goed. Ze gaf een interview in het Algemeen Dagblad. Ja. Daarin zegt ze letterlijk: het regent hier raketten Absoluut. En mortieren. Ja, zeker. Het is heel onveilig. Zou je graag willen dat ze thuis komt? Nou, ik ga daar niet over. Zij zit daar voor de VN. Hè, dus het is niet zo dat wij daar afgaan. Dat is een eigen afweging van de Verenigde Naties. Ik heb contact met haar gehad over de situatie. En wat we samen delen is eigenlijk het doel. We zaten daar om ISIS te bestrijden en om Irak een toekomst te geven. En we doen het uiteindelijk voor die mensen van Irak. En daar hebben we het ook over gehad. En dat is natuurlijk het hele akelige. Dat door deze situatie eigenlijk die toekomst van het vrije land Irak. Hè, want wij trainen en Peshmerga's in het noorden. En eigenlijk troepen van het Irak. Kezenleger om een beetje tot stabiliteit daar te komen. Want dat is wat doen we. We vechten niet, maar we trainen mensen. Ja, en dan. En dan zie je dat op zijn minst ingewikkeld is op dit moment. Door zo'n actie van Trump. Even persoonlijk, dacht u. Ik bedoel, ik hoorde dit. Ik dacht, wat krijgen we nou?
Nou ja, wij zijn allemaal geschrokken, denk ik. Ik ook. Ja. Dus toen ben ik meteen gaan kijken. En met mij de collega's. Ik heb mijn Franse collega gecontact. Mijn Duitse collega ook. Omdat we ook samen opereren. Ja. Overigens met de Amerikanen. Hè, want we zijn samen deel van die anti-ISIS coalitie. Mm. Dus dan moet je ook kijken. Wat gebeurt er? En hoe gebeurt er? Wat gebeurt er eigenlijk met onze mensen? Nou, u vertelde net al iets over. Hè, maar ja. De NAVO heeft zojuist verklaard. We staan achter de VS. Hè. De NAVO staat achter de VS. Ja. Gewoon even heel simpele vraag. Hè. Staat Nederland, staat het kabinet achter deze liquidatie? Wij staan wel achter het feit dat... Ja, wij hebben begrip voor het feit dat het is gebeurd. Omdat als je kijkt naar wat Iran heeft gedaan en als je kijkt naar wat Soleimani is, dat is denk ik ook wel goed om te zeggen. Dat is natuurlijk geen heilig boontje. Dat was een boef. Dat is een echte boef. Hè, die echt Sjiitische milities voor een deel daar heeft geleid. Er zijn vreselijke dingen gebeurd in Syrië. En daar is hij voor verantwoordelijk. Wat Iran sowieso doet, is echt heel verkeerd in dat land. Dus daar hebben we begrip voor. Ook voor dat beroep op het feit dat het zelfverdediging is. Maar tegelijkertijd, en dat hebben we ook aan de orde gesteld, Nederland. En dat zal mijn collega Blok ook aanstaande vrijdag in de Europese Raad aan de orde stellen. Tegelijkertijd kom je daarmee in een situatie die het voor het land en voor de mensen daar nog veel ingewikkelder maakt. En dat mag eigenlijk niet. Dus wat wij moeten doen is tot de-escalatie komen. En daarmee, en dat vind ik wel, wij doen dus een beroep op alle landen om daar aan te werken. Ik zag dat Stoltenberg zei, wij doen een beroep op Iran. Van de VN? Ja, dus Stoltenberg is van de NAVO. Van de NAVO. Dat is de baas van de NAVO. Ja. Die zei, wij doen een beroep op Iran. En dat is ook goed. Maar wij doen als Nederland een beroep eigenlijk op alle landen. Om, dus ook op de Amerikanen, om aan de-escalatie te werken. Nou staat, hebben de ambassadeurs van de NAVO gezegd, wij staan achter Amerika. Ja. Als je dat even doortrekt, artikel 5. Straks gebeurt er echt iets ernstigs in de wereld. Staan we dan ook nog steeds achter Amerika? Nou, kijk, artikel 5 gaat om op het grondgebied. Hè? Dus dat is nu niet aan de orde. Dat is een aanval. Ja, ik weet niet of mensen dat begrijpen. Want artikel 5 is een aanval op één van de bondgenoten. Een aanval op één is een aanval op allen. Ja. Dat kan je dus inroepen als NAVO-land. Maar dat doe je als er een aanval op jouw eigen grondgebied is gepleegd. Daar is hier geen sprake van. Dat vraagt altijd een discussie gewoon in de NAVO, in de NAVO-ministeriële. Dus daar moet je dan met elkaar over praten. En daar moet eerst een land dan een beroep op doen. En dan ga je daarover over spreken. De NAVO is wel het beste antwoord wat we hebben sinds de Tweede Wereldoorlog. Dat moet ook gezegd worden. Ja, dus want alleen zin kunnen we het helemaal niet. Hè? Nee, we zijn snap nu, ik. In die zin is Amerika is natuurlijk het, toch... Vijf jaar geleden dat de aanval op Charlie Hebdo was. Ja. We doen dit, die anti-ISIS bestrijden, omdat we die terroristen ook niet hier willen hebben. Om ze hier weg te houden. Ik wil even naar een fragmentje. Is. En we kunnen het alleen samen eigenlijk, hè, met de Amerikanen. Alleen kunnen we het niet. We gaan even kijken naar een fragmentje. Dat is de dochter van Soleimani. Die riep vandaag op tot vergelding. Gaan we even naar kijken. خانواده های سربازان آمریکایی در غرب آسیا که شاهد ذلت آمریکا در نبردهای سوریه، عراق و لبنان و افغانستان و یمن و فلسطین بودند در انتظار مرگ فرزندانشان روزهایشان را سپری خواهند کرد. Ja, ze kunnen de dood van hun kinderen verwachten. Ja, die opvoeding is wel goed gelukt in ieder geval. Nou, dit is natuurlijk vreselijk. Ik vind het niet verrassend, hè, voor een dochter. Maar dit hoort heel erg bij de Iraanse retoriek. Als je dat, vindt u dit nou eng? Bent u ervan onder de indruk? Nou, ja, niet, in die zin niet van onder de indruk. Omdat ik het niet verrassend vind dat het gebeurt. Maar het is natuurlijk wel vreselijk dat dit zo gezegd wordt. Het is weer olie op het vuur gooien. Ja. Wat nu natuurlijk juist niet moet. Hè, want je moet met elkaar de-escaleren. Goed, laten we zeggen, voor een dochter is het dan niet verrassend dat het gebeurt. Maar wij moeten met elkaar allemaal zien dat we de-escaleren. En daar is alle inzet van Nederland is daar ook op gericht. Ja. En juist ook omdat die Soleimani nou gewoon echt geen liefertje is. Geen heilig land. Ja, u zegt, we moeten de-escaleren. En het is vooral voor de mensen in Iran dan vervelend dat het zo loopt. Maar Trump heeft daarmee toch ook wel zijn bondgenoot een beetje voor het blok gezet. Nederland moet nu toch ook wat? Wat doen wij met de Nederlanders die daar zijn? Okay, wat doen wij met die missie die we daar gaan doen in de straat van Hormuz?
Nee, dat is weer wat met mensen die daar zijn. Het zijn twee verschillende... Ja, twee verschillende waar het kabinet iets van moet gaan vinden. Laten we eens beginnen met die missie. De missie naar Hormuz. Hè. Ja. Eind januari sturen wij een fregat die kant op. Ja. Gaat dat gewoon door? Ja, voorlopig gaat dat door. We hebben ook een brief naar de Kamer gestuurd vanavond. En het is zo natuurlijk dat die situatie... het gebied is natuurlijk gevaarlijk geworden. Anders dan toen we erover besloten hebben. Maar we volgen het van uur tot uur, zoals ik u heb gezegd. En dit is een schip wat in principe zich nu aan het voorbereiden is om daar naartoe te gaan. Met een eigenlijk een heel ander doel. Want het is eigenlijk voor de vrije doorvaart. Hè, daar. Ja. Dus om die straat, om die vrij te houden, zodat schepen daar heen en weer kunnen varen. Dat is eigenlijk ook wat dit schip gaat doen. Hè. Het is een luchtverdedigings- en commandofregat. Maar die gaan daar heen en weer varen om informatie te verzamelen in de regio voor de schepen die daar varen. Maar het lastige is, als ik even toch even mag onderbreken, het lastige is natuurlijk, wij varen daar straks om die straat vrij te houden voor de doorvaart van die tankers. En dan kunnen we wel... Ja, weet je, we varen daar onder Europees commando, ingewikkeld verhaal, maar uiteindelijk onder de Fransen. Ja. En dan, in Europees verband. In Europees verband. Ja. Niet met de Amerikaanse missie, omdat wij die... Alleen, ik kan me zo voorstellen, als ik een Iranier ben, denk ik, ja, de groeten, jullie zijn gewoon vrienden van de VS. Dus we lopen toch risico daar. Nou, dus, het is... Dat het een gevaarlijk gebied is, hè? Ja. Dat is zonneklaar. Ja, maar nu extra daarom door gaan wat we natuurlijk naartoe. Dat het gevaarlijker is geworden, is ook zonneklaar. Dus we moeten dat heel veel meer volgen. We hebben een fragment. We gaan de scenario's, hè, want het schip is nu, zoals het zo mooi heet, de mensen werken zich op. Het zijn natuurlijk militairen die daarop zitten, die wel gewend zijn om dit soort situaties om te gaan. Ze werken zich op, dus we gaan die scenario's ook anders misschien wel oefenen dan we hadden gedacht. En dan gaan we het nog beter in de gaten houden. Voordeel van een schip is dat het ook altijd weer kan omkeren. Hè, het is niet zo dat je op land bent. Je bent daar om die doorvaart vrij te houden. Het mandaat is gebaseerd op het vrije doorvaart. Maar mevrouw Pijlenveld, dan kun je wel worden aangevallen. Hè? We hebben een fragment. Ja. We gaan kijken naar een fragment van een Britse tanker. Ja. En die wordt geënterd door Iraanse strijdkrachten. We horen eerst Iraniërs praten, daarna horen we Britten commentaar geven vanaf een ander schip. Ja. If you obey, you will be safe. If you obey, you will be safe. Alter your course 2360 degrees immediately. Over. This is British warship Foxtrot 236. You must not impede, obstruct or hamper the passage of the MV Stella Imperio. Ik vind dit doodeng. Nou, dit is de reden waarom de Engelsen gekozen hebben toen meteen om aan de Amerikaanse missie te gaan meedoen. Omdat zij inderdaad aangevallen zijn. Mm. Kijk, wij kijken natuurlijk ook goed naar de rules of engagement. Hè, want dat gaat het over wat mag je wel niet doen. Hè, wat kan zo'n schip daar wel en niet doen. Het ligt heel erg aan wat het gebeurt. We hebben natuurlijk veel meer mariniers bijvoorbeeld die handelsschepen ook beschermen. Doordat ze daarop meevaren. Dat is vessel protection heet dat dan. En die dan zorgen dat ze op dat schip zitten meestal met 11 mensen. Dat die dan ook vrij kunnen varen. Dus die beschermen dan tegen piraterij. Dus het kan van alles zijn natuurlijk wat er gebeurt. Nou, dat schip is ook op verschillende scenario's voorbereid. Die zijn goed voorbereid op wat er zou kunnen gebeuren. Maar ontegenzeggelijk moeten we nu de situatie ook weer beter in de gaten houden. Op dit soort dingen trainen wij, ja. Tot slot even kort. Die Nederlandse militairen die nu in Bagdad zitten en in Noord-Irak. In Erbil, die blijven daar voorlopig zitten. Die blijven daar, maar het is zo dat er op dit moment geen trainingen zijn. Dus de commandant, maar ze blijven wel. De commandant heeft de trainingen stilgelegd. En dat heeft dan te maken met de veiligheid van de mensen. Je moet ook goed kijken naar wie je traint dan. Voorlopig blijven ze daar, maar we houden het van uur tot uur in de gaten. En we kijken steeds wat er gebeurt, maar dat doen we met de collega's. Dat doen we met de Fransen, met de Duitsers, waar we ook samen mee zitten. En uw bijnaam is Ank de Tank, dus... en u bent niet bang? U bent niet bang. Ik ben niet bang, nee. Maar dat is ook wat... Onze mensen hebben bewust gekozen om dit werk te doen natuurlijk. Het zijn allemaal militairen. En dat is de verantwoordelijkheid die wij dan wel nemen. Die uiteindelijk met gevaar voor eigen leven dit werk doen. Maar dat dit zo dichtbij gebeurt, geeft ook wel weer aan dat wij ons bewust moeten zijn van het feit dat vrijheid niet zomaar vanzelfsprekend is. En dat we ook dus zelf echt moeten investeren in die vrijheid en in die veiligheid. Ank Bijleveld, minister van Defensie, dank u wel. Graag gedaan. Hij is Nederlands, werelds- en olympisch kampioen, schaatser Michel Mulder.